Alright, welcome mensen. Het is de maand van oktober. Ik moet best wel zeggen, niet vergeten, de 2 eerste week van oktober is de weegschaal season. De 3e week en de 4e week is de scorpion season, dus niet vergeten. Weegschaal is de opposite sign van de opposite zodiac sign voor jullie. Dat betekent, dit is zoiets als je tweeling of je soulmate. De weegschaal zijn je tweeling en je soulmate. Als je bent op zoek naar een relatie, jullie ram weegschaal is de beste persoon voor jou. Oké? Dus altijd, vuur gaat met luchtmensen en de luchtmensen gaat met vuurmensen. Daarom relaties werken niet, omdat je bent een lucht en je gaat met water en je gaat met aarde. Alleen als je bent tweeling en je moet bepaalde opdrachten doen. Oké? Daarom sommige mensen relatie werkt niet en mensen weten dat niet. Oké? Eerst gaan we bekijken je huis. En in je huis, het eind is hier. Ik zie dat jullie zitten drinken. Jullie zitten aan de alcohol vanwege dat je hebt achtergekomen dat je vrouw, dat is een visgreep of scorpion, had veel geheim. Oké, dus je vrouw, dat is een visgreep of scorpion, had heel veel geheim. Dit komt tot een eind, verandering komt binnen en ik zie dat jullie man zit aan de alcohol, want je komt achter dat je vrouw, dat is een visgreep of scorpion, is nou in some soort van problemen omdat deze persoon houdt heel veel geheim van jou. Oké, dus vanaf daar. In je geldhuis. Jullie man, 60 jaar en ouder, zijn nou in financieel problemen door geld te nemen. Dat was niet van jou. Je moet deze geld even terugbetalen. Mannen, 60 jaar en ouder, some soort van investment. Dat je heeft geïnvesteerd hierin. Het lukt je niet en je hebt veel geld verloren. Mensen nou recognize dat een young grave is een diefte. Oké, a young grave. Dus jullie ram komt achter dat een young grave, dat je hebt some sort of a connection met als is work of niet work of wat. Deze young grave is een criminaal. Oké. Dan sommige van jullie, deze young grave, heeft gelegen en bedriegen over haar huis of een zaak. Mensen recognize dat een young grave en een ram zit heel veel geld op te lichten over een huis of iemand om deze zaken. Mensen is nou van op de hoogte. Dan emotie is hier voor u en je partner. Mannen hebben problemen met u en zijn partner. Heel veel emotie thuis. Emotie is hoog thuis voor mannen en zijn partner. Oké. Ja, dus mensen nou recognize dat het huis is niet van jullie rammensen, dat jullie rammensen hebben liggen en bedriegen over een huis. Een oplossing komt hiervan, want mensen recognize dat het huis is niet voor jullie ram. Heel veel geld, dat was kwijtgeraakt. Jullie ram had heel veel geld weggezet en mensen willen weten waar kan deze geld van. Dus jullie ram mensen hebben geld op je rekening en de authority, een scorpion, wil zijn geld terug of een scorpion heeft heel veel geld op zijn rekening en mensen willen weten waar deze geld komt van. Dus is zoiets als jullie ram mensen dat hebben kinderen, dat is een visgrave of scorpion. Je hebt veel geld op de persoon rekening en mensen willen weten waar dat geld komt vandaan. Oké. Mensen nou recognize dat een jonge dame, dat sommige van jullie ram was verliefd op een jonge buitenlandse meisje, heeft heel veel geld opgelikt en heeft het aan haar man in het buitenland gestuurd of haar partner in het buitenland. Oké. Dus is zoiets als jullie ram was verliefd op een Leo, maar een Leo is 20 jaar jonger dan jou. Deze Leo opneem en neem geld van jou en zet het in haar man naam in haar eigen land. Oké, ze oplichterai. Is deze Leo of deze grave is een oplichter. Dus is een kennis, dat is een vriend van jullie. Oké. Dus hier is this, we have the energy of the gevangenis en de aarde en de zon.
oplichting komt nou, want is zoiets als jullie ram werkt met iemand, maar je bent verliefd op de persoon, maar je kunt het niet zeggen, je kunt niks doen. En het is zoiets als je zat in een gevangenis in je eigen zelf. Nou, deze persoon gaat weg, dus je kan je hart uitluchten. Oké? Dus niemand gaat naar de gevangenis, is gewoon dat je voelt, zoiets als je was in de gevangenis in jezelf, omdat je was verliefd op de persoon, maar je kon het niet zeggen. Dus de moeilijkheid is nou weg, omdat de persoon gaat weg. Dus dan nou kan je je hart uitluchten. Een koppel, dat is een waterman en een Leo, een waterman en een boodschatter is nou een serious problem. Een ontplofte moment voor een waterman en een boodschatter, een waterman en een Leo. Echt ontplofte momenten voor deze mensen, oké? Nou, er is verandering voor een koppel. Nou, this koppel kan een maagman zijn, stiermaag of steenbok persoon. Maar het houdt moment een eind voor deze koppel, omdat mensen in authority is onder deze koppel. Mensen in authority nou weet wie deze koppel is en hoe deze koppel aan zijn geld aankomen. Oké, deze koppel falsify informatie, name, documentation en dat soort of thing. Dus dat komt best wel op. De koppel is gevallen. Ja, verandering voor een koppel. Mensen in authority is onto een koppel. Verandering voor een koppel. Oké. Verandering voor een koppel. Mensen in authority is onto een koppel. Een koppel en hun kinderen. Dus voor jullie ram, misschien jullie ram zijn aan deze persoon, op zoek naar deze persoon, maar soms soort van verandering komt voor een koppel en een partner, vanwege de leugens en deceptiveness van een koppel, een partner en hun kinderen. This is in the house of karma. Dus voor sommige van jullie ram, het is jullie en je partner of een ander koppel en hun partner en kinderen. Want de energie van authority. Voor sommige van jullie, dit is een situatie waar jullie ram, probeer je kinderen en je kleine kinderen financiële te helpen. Hoor je mijn voice? Ik weg. Dus transition en ik zie dat jullie proberen jullie kleine kinderen te helpen uit of een situatie, oké. Dus als ik heb gezegd, je zit met een visgreep of scorpion. Dit is de huge problem dat jullie ram heeft. Het is een huge problem wat jullie ram heeft. En het probleem is, this huge probleem dat jullie ram heeft. Het heeft mee te maken met je vrouw. Je vrouw, dat is een visgreep of scorpion. Deze vrouw heeft heel veel geheim. Oké? Mensen is nou van op de hoogte dat je hebt some sort of affair met een vriend of een kennis, een Leo in het buitenland. Deze Leo is vanuit het buitenland. Dit is een buitenlander meisje. Deze meisje heeft heel veel geld opgelegd en weggezet. Deze meisje heeft de geld gestuurd naar haar broer of haar man in het buitenland of haar partner in het buitenland. Daar is waar de geld is. Dus deze jonge dame dat je was verliefd op, heeft de geld opgelegd en stuurt naar een man of een broer of een ander man in haar eigen land van afkomst. En daarom kunnen jullie de geld in Nederland niet vinden. Dit is een echte mental case. I don't know. Een oplossing komt voor een situatie surrounding heel veel geld dat is vermist. Omdat jullie ram zijn kapot. Omdat jullie ram heeft gebruikt je liefde. Oké, of iemand op de workfloor om heel veel geld op te leggen. En deze persoon heeft de geld gestuurd naar zijn land van afkomst. Daar is waar de geld is, dames en heren. Verandering komt voor je kind, dat is een stiermaag of steenbok. Deze kind krijgt een oplossing en huis. Deze kind krijgt een sleutel en een oplossing voor situaties surrounding een huis. Een eind is hier voor een waterman, een Leo en een boodschatter. Een waterman, een Leo en een boodschatter is nou gepakt voor fraud. Oké, en direct beëindiging voor een waterman, een Leo en een boodschatter. The book was Cook.
Mensen nou recognize wat een kreef heeft gedaan. Een kreef zit de boek te kook. Oké, en wanneer we zeggen de boek te kook, een kreef zit creatief boekhouden te doen en mensen oplichten. Oké, een kleine kreef. De kreef is tussen de leeftijd van 18 en 45. Zit heel veel mensen op te lichten, heel veel geld. So, moeilijkheid is hier voor een koppel. Omdat jullie zijn in some sort of a problem terechtgekomen door jullie kinderen. Als jullie hebben kinderen, dat is een stiermaker of steenboog. Yes. De authority nou bekijkt een koppel. Een koppel kan een scorpion koppel of een scorpionnetje koppel. Of jullie ram. En je vrouw, je wordt onder some sort of onderzoek. Dus hier zeggen wij dat deze vrouw heb je in financial moeilijkheid gezet. Een visgreep of scorpion. Jullie ram moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Jullie ram recognize dat een jong visgreep of scorpion kookt de boog. Jullie ram komen in de problemen door deze jonge visgreep of scorpion. Je was verliefd op een Leo. Het is nou emotional, want de Leo is nou opgepakt voor diefstal en de verbruiken van andere mensen identificatie. Als je grootste verliefde Leo is nou opgepakt. Ja, als een boodschap person heeft geen grond op te staan. Mensen recognize dat een boodschap person gebruiken Leo en een waterman om some sort of fraud te doen. Een boodschap person zet een Leo en een waterman samen om some sort of oplichterij partij te creëren. En nou deze person zijn nou opgepakt. Okay. Ga even kijken de energie en frequentie van de week. En de energie en frequentie van de eerste week is enchanted. Onverwacht. Surprisingly, Walter, dat je gaat in. Eerste 2 weken is de weegskalweek. Oké, dus weegstal is je opposite sign. De energie van de Raad van Fortune. Jullie zijn de enige dat ook de energie van de Raad van Fortune kan krijgen. Dus dit is weer positief voor jullie rammensen. Je hebt de energie van de Raad van Fortune in de weeskal season. Dan kijken wij echt de energie. De stem van de ziel in de derde week. Dat is de week waar de scorpionnetje begint. En de laatste week de sleutel naar de destiny. Sleutel naar de destiny. Dus jullie rammensen krijgen echt een goed positieve uitgezet, uitgeleide week van de maand. Oké. Dames en heren, ik zeg namaste. Tot volgende keer.